Friese ondernemers zijn een stuk positiever over de toekomst. Terugblikken uit de Koen-cijfers, de barometer onder ondernemers. Voor het eerst onder het begin van de crisis in 2008 binnen alle sectoren positief stemt. Vooral de bouwsector rekent op groei. In Friesland wordt, na Noord-Brabant, de grootste banengroei verwachten. De politie verdenkt 3 jongens van Jontjen van de wapenoverval justermorgen op de Plus supermerk in Beestersweg. Het gaat om 12 ouders en een jongen zonder vast wemplak. De politie zegt de jongens juist de middag reden in de auto die toen jongen wie bij de oorval. De 3 ben aanhouden. Het Fries Jeugdorkest is de winnaar worden van de muziekwedstrijd 200 jaar Koninkrijk. Ze maken een muziekstuk uitvieren in Theater Carré in Amsterdam. Bij de slotviering van 200 jaar Koninkrijk. Daar zullen de koning en koningin ik bijwijzen. 13 orkesten moesten een verplicht werk spelen. Het Fries Jeugdorkest die dat het beste. Het is en vannacht rustig waar. Het wordt 15 graden. Morgen een simmerse dag, 24 graden en geregeld zinnen. De wind komt uit zuidelijke richtingen en is zwak of matig.